De Frieske recherche draait oeroeren vanwege het gruttal geweldsmisdruwen in kwarte-tijd in uw provincie. Juster nog weer een shitpartij in Damwoord, waarbij het een 68-jarige man uit het dorp slim verwoenen rekken. 2 personen binnen gelijk daarna aanhouden. Een van hen zit nog vast. Dat leidt een grote druk op het korps en met name ik op een opsporing, want uiteindelijk maar wij al hier het onderzoek en het vervolg doen. De laatste 3 maanden binnen er in Friesland 6 mensen om het leven kwamen door een misdruw. Zoals bij een shitpartij in Jesterwoude, een familiedrama in Ljouwert en meest recent de deer van een vrouw in Vriendscher. Vooral de zaak van Zeggeren in de Westerrijn, die het nog net oplost is, vreeg het een soort van de politie. Daardoor komt de recherche net oeral onta. Dat betekent dat wij soms stevige keuzes maken en altijd in oorlog is met het IPB ministerie verzeld, officier van Justitie, welke zaken we wel en niet doen. Wij kennen momenteel niet zo volle doen om georganiseerde fietsendiefstal of voertuigendiefstal of grotere onderzoeken kunnen we even niet opstarten. Ik heb bijvoorbeeld in voorbereiding een ploeg die we onderzoeken op Wenningen inbraken. Nou, daar stop ik nou even mee on hold. Het gaat nog wel gebeuren, maar het kan nou even niet. De Frieske recherche bestaat uit zo'n 100 mensen. Ze draaien op het stuit een soort oeroeren. En verder wordt er help infline. Als wij niet genoeg capaciteit hebben, vreeg je al gauw in Grains en Drenthe kan muziek helpen. En dan hing het er altijd van af wat de druk op dat moment ter is. Want de herste waan van de dag die kan soms een verhoring brengen. Dat is juster bijvoorbeeld ik weer. En hier is een shitpartij ertussen. En dan mag het weer onder de bak. Dat kist ik niet lezen laten. Maar we worden geholpen terug in Grains en Drenthe. En die hebben op het heden 10, 12 man in dienst bij ons.